Er hing in het verleden veel vanaf. De eindtoets in groep 8 die bepaalde welk middelbare schooladvies je kreeg. Maar dat is niet meer zo. Ze hebben de afgelopen 7 jaar al gekeken naar mijn niveau. En ik weet dat dit niet veel uitmaakt, behalve dat het hoger kan zijn. En verder in deze Zeeland nu. Vlissingen wil een nieuwe reling, of toch niet? En het aftellen is nu echt begonnen. Goedenavond. Ruim 3500 leerlingen uit groep 8 buigen zich de komende weken over de doorstroomtoets. De verplichte landelijke eindtoets die de leerlingen een advies geeft over welk type vervolgonderwijs nou bij ze past. En dat lijkt heel wat, maar deze toets is niet zo belangrijk als dat die soms wordt neergezet. En dat weten ze ook op de Prinses Irene School in Goes. Jullie hebben allemaal van mij een boekje gekregen en daar staat op IEP doorstroomtoets voorbeeldboekje. Nou, als je dat boekje open doet, kijk maar eens. Dan zie je daar, je gaat zo een doorstroomtoets maken. De kinderen hier achter mij krijgen er nu uitleg over de doorstroomtoets. Deze eindtoets meet hun reken- en taalvaardigheden en geeft straks een advies voor de middelbare school. Maar dat advies is niet bindend. Het eindoordeel van de leraar is uiteindelijk het belangrijkste. En dat weten deze kinderen al heel erg goed. Ik vind het niet heel spannend. Nee, niet echt. Klein beetje maar. Want het is, het heeft niet veel te maken met je advies. Want ook al maak je het slechter, je blijft gewoon je advies houden. Ik denk wel dat het belangrijk is als je een kind bent en je zit op een school en je krijgt een advies waarvan je zelf denkt, nou moi. Dan is het belangrijk dat je met die doorstroomtoets dus kunt bewijzen wat je wel kunt. Als je lager scoort dan bij de vorige toets, dan mag je hetzelfde niveau blijven doen. Dus dat is wel een fijn idee, gevoel wat je krijgt. Ze hebben de afgelopen 7 jaar al gekeken naar mijn niveau. En ik weet dat dit niet veel uitmaakt, behalve dat het hoger kan zijn. De uitslag van de doorstroomtoets heeft dus nooit een negatieve invloed. Dat wordt ook actief benadrukt op deze school in Goes. Nou, de doorstroomtoets is niet super belangrijk. Het is één van de toetsen die we afnemen. Het markeert wel een moment, het eind van de basisschool. Er rolt uiteindelijk ook een advies uit, wat dan bevestigt of niet bevestigt wat wij als school als advies hebben gegeven. Ja, in 90% van de gevallen zitten we gewoon goed met het advies. Toch wordt de toets soms nog best groot gemaakt. Ik denk dat dat beeld er zeker nog wel is. Dat wordt ook wel wat gevoed door de media natuurlijk, die er altijd een heel item van maken. Net als jullie trouwens. Wij zien het echt als een toets, net als alle anderen. En een volgend stapje in de ontwikkeling van kinderen. Druk voelen de kinderen dus niet op deze school. Ook niet van hun ouders. Nee, die zijn gewoon trots op me, ook wat ik ook haal of zo. Heb je thuis met je ouders ook over die doorstroomtoets gehad? Ja, wel, een beetje. En wat zeggen zij erover? Dat ik me niet veel druk moet maken en dat het gewoon goed komt. En laten we wel wezen, in zo'n laatste jaar op de basisschool zijn er momenten die voor leerlingen misschien nog wel belangrijker zijn dan een doorstroomtoets. Schoolkamp. Ik denk wel de eindmusical met z'n allen en nog even een feestje ervan maken. Ik denk ook wel schoolkamp. Leuker dan de doorstroomtoets. Ja, dat wel denk ik. Ja. Maar toch eerst nog eventjes die doorstroomtoets. Basisscholen mogen overigens zelf weten wanneer ze hem precies afnemen. Maar het moet wel ergens tussen vandaag en 15 februari gebeuren. En de kinderen die je net zag zijn volgende week aan de beurt. In zowel Vlissingen als Goes was gisteravond een explosie te horen. In Vlissingen raakte bij de ontploffing een voordeur van een woning aan de Kalkoenspreng beschadigd. Brandweer was snel ter plekke, maar hoefde niet meer te blussen. In Goes vond de explosie plaats aan de Bierkade, waarbij een aantal ruiten sneuvelden. Bij de explosies raakte niemand gewond. De politie ziet vooralsnog geen verband tussen de explosies en behandelt ze vooralsnog als 2 aparte zaken. Zeeland zou op elk eiland een natuurbegraafplaats moeten hebben. Dat vindt althans de werkgroep Natuurbegraven Zeeland, die hiervoor een petitie is gestart. Op een natuurbegraafplaats wordt de natuur zo min mogelijk belast. Ook staan er geen grafstenen, maar laat een struik of boomstam zien waar iemand ligt begraven. In Zeeland is alleen de gemeente Noord-Beveland bezig met het realiseren van een natuurbegraafplaats in Kolijnsplaat. De gemeente Vlissingen laat toch opnieuw onderzoeken of de reling langs de boulevard in Vlissingen behouden kan blijven. De gemeente wilde daar juist van af, omdat de reling niet meer aan de eisen voldoet. Maar nu de gemeente verschillende nieuwe ontwerpen heeft voorgelegd, blijkt dat Vlissingers de reling willen houden
zoals hij is. Dit is de oude reling hier op de boulevard in Vlissingen. Vlissingers hebben massaal gekozen voor een soortgelijke reling. Want de nieuwe die de gemeente Vlissingen had bedacht, nou, dat zijn deze 2 varianten. Maar als je gaat zitten op het bankje, nou, je ziet het meteen, kijk je recht tegen die stang aan. Het is als je op dat bankje zit, zit je in een soort gevangenisidee, zit je achter tralies. Ja, je kijkt je knal tegen die topreling aan. Die is een beetje te dik, zullen we maar zeggen. Dat is allemaal te modern, dat hoeft niet, dit. Gewoon houden zo. Er is een voorstel gedaan met de ambtenaren zeggen van nou we willen deze misschien. En dan weer een enquête en dan weer dit. Het is wel een hoop gedoe voor een reling. Dat klopt, ja. Ik vind het ook erg veel geld gaan kosten eigenlijk. Ja, het is een gedoe, maar ja goed. Het duurt te lang allemaal, er komt allemaal te veel tussen en dan zit er weer iemand dwars en dan gaan we door. Iedereen loopt erover te mopperen van waarom laten ze het nu niet zitten, want het is toch goed genoeg. Ja, ik denk van hetzelfde geld, nieuwe buizen erop. Dan lachen er overheen en klaar. Simpele oplossing. Ja, tuurlijk. Moet het niet te moeilijk maken. Moet het gewoon simpel houden. Simpele loppers. Dank u wel. Altijd goed. Oké. Maar ja, zo simpel is het niet, want de buizen van de reling bevatten de kankerverwekkende stof chroom 6. En na de zomer komt het college van Vlissingen met een voorstel. De politie heeft beelden verspreid van een overvalpoging op een juwelier in Terneuzen vorige maand. Op de beelden is te zien dat de man 2 schroevendraaiers uit zijn zak haalt, op een tafel springt en doorloopt naar een vitrine die hij probeert te openen. Een medewerker die op het kabaal afkomt wordt bedreigd. Volgens de politie had het slechter af kunnen lopen en is nu op zoek naar mensen die de man denken te herkennen. De man heeft niks buitgemaakt. En de Tonense brug is vanaf vanavond tot en met 5 februari een deel van de avond en nacht afgesloten voor het verkeer. Tussen 8 uur 's avonds en 6 uur 's morgens wordt er aan de brug gewerkt. Verkeer wordt omgeleid, maar fietsers, voetgangers en landbouwverkeer kan tijdens de afsluiting wel over de brug. Ja, nog 4 dagen en dan barst het WK veldrijden los in Hulst. Al maanden zijn de voorbereidingen in volle gang. Veldrijden is natuurlijk de hoofdmoot, maar ook mensen die iets minder met de cross hebben, moeten aan hun trekken kunnen komen. De week waar in Hulst al jaren naar uitgekeken wordt, is eindelijk aangebroken. Want deze week is het WK veldrijden hier op de Wallen van Hulst. Tienduizenden toeschouwers komen deze kant op. Tientallen deelnemers zullen meedoen. En het is ook het eind van een lang traject voor de organisatie waar 1 Zeeuw deel van uitmaakt. Ilko Frankaert, en hij is hele dagen bezig met dat WK. Want Frankaert vervult meerdere rollen in de organisatie en is met name gericht op wat er buitenom de wedstrijden allemaal gebeurt. En dat is heel wat. Ja, we staan hier al op een hele mooie plaats. Hier zal een flyboarder komen. Dus misschien voor degene die het niet kende, is iemand die zo uit het water als spuit met fakkels en zo een mooie show gaat geven. Bovenop de molen komt ook een entertainer die dus het molenbolwerk zal entertainen. Maar we hebben ook de Nederland-België tribune. Daar zal heel veel sfeer worden gemaakt met vlaggen, schmink, eigenlijk van alles. Om al dat randentertainment en de cross in goede banen te leiden, moest Frankaert 1200 vrijwilligerstaken ingevuld zien te krijgen. Paul Segers hapte gelijk toe. We mogen aan het parcours staan. Je staat eigenlijk nog eerste rij overal. Je komt dicht bij de renners. Ja, magnifiek. Het is een unicum en aan de stad, hè? Dus dat is wel natuurlijk heel speciaal. De locatie kan niet beter. Nee. Segers maakt deel uit van de Tourclub Hulst en die levert een aanzienlijk aandeel vrijwilligers. We zijn een fietsclub met 250 leden. En naar ik begrepen heb zijn er 50 die komen helpen 1 of meerdere dagen. Dat is natuurlijk ook mooi om de verenigingen hier uit de buurt kans te geven om onderdeel te zijn van dit mooie evenement. Ook hobbycrossers mogen het parcours op. Nu individueel in de aanloop naar het WK, maar ook in een georganiseerd evenement. Op de vrijdag rond 5 uur Beat the Pro. Er gaan 40 deelnemers het opnemen tegen Lars van der Haar en Sanne Kant. Zij gaan dus op een heel klein stukje parcours, 200 meter, gaan zij een tijd neerzetten. En daar kun je proberen hun te beaten. En op zaterdag, na de elitewedstrijd, komen bekende Nederlanders en Vlamingen samen met local heroes in actie voor het goede doel. Een bomvol programma dus, al kijkt vrijwilliger Paul toch echt het meest uit naar de komst van de wereldtop. Ik denk niet veel dat er dan van de pool te doen gaat zijn. Maar misschien bij de dames krijgen we een leuke. Buck Pieters heeft vorig jaar hier gewonnen. Dus ja, die kent het parcours denk ik dan ook redelijk goed. En het zal daar wel liggen. Dus dat kan misschien wel een concurrent voor Brandt of Alvarado worden, ja.
En 1 winnaar is al bekend en dat is Hulst. Sowieso denk ik, ja. Die moet er als een grote winnaar uitkomen. En ja, Hulst extra op de kaart denk ik. En nou ja, goed, hopelijk komende jaren ook nog telkens een cross. Het was een nevelige dag. Het bleef wel droog met temperaturen net boven het vriespunt. Morgen ook geen zon, maar bewolking. Met in de loop van de dag ook perioden met regen en maximaal 6 graden. De rest van de week blijft een beetje kwakkelen. Met ook nog een kleine kans op sneeuw. En tot slot nog even dit, want bij Borselen is vanmiddag een aangespoelde dwergvinvis gevonden. Het gaat om een mannetje van zo'n 6 meter. Het had geen staart meer en vermoedelijk is het zeezoogdier in een scheepsgroef terechtgekomen en daardoor overleden. En dus aangespoeld. De vinvis die is nu onderweg naar Utrecht voor onderzoek. En dan komt hij naar verwachting rond 6 uur aan, als er tenminste geen files zijn. Die kans is natuurlijk best groot. Zal in ieder geval wel lekker ruiken daar. Meer hierover natuurlijk bij ons online, in de app of omroepzeeland.nl. Een fijne avond en tot morgen.